De Zeeuwse boeren laten hun stem luid en duidelijk horen. Het is woensdag 18 december. Dit is Zeeland Nu. Aandacht bij rechtspraak en politiek. Inwoners blijken cruciaal bij opsporing. En DJ's wandelen van Goes naar Groningen. Goedenavond. Heel Nederland stond vandaag in het teken van de boerenprotesten. In Zeeland waren er ook acties, maar de overlast bleef beperkt. Ongeveer 70 actievoerders gingen vanmorgen van Zierikzee naar Middelburg, maar de route liep anders dan ze hadden gehoopt. Alle boeren die actie wilden voeren waren opgeroepen naar een carpoolplaats bij Zierikzee te komen. De rechter had verboden om distributiecentra van supermarkten te blokkeren. Dus bleef lang onduidelijk wat er precies zou gaan gebeuren. Iets na 7 gaf de Zeeuwse boerenleider Kees Hansen uitsluitsel. Wij gaan niet kapot maken. Wij gaan als een stoet en wij gaan ons verhaal doen vandaag. En daarvoor gaan we naar pad. Wij gaan zo meteen vertrekken richting Middelburg. We gaan de A58 op. We gaan dit gewoon over de snelweg doen. We gaan niet binnendoor zitten kachelen. 60 à 70 trekkers en een paar gewone auto's trokken over de Zeelandbrug richting de A58. Maar ver kwamen ze niet. Vlak voor Kortgene besloot de politie de kolonne stil te zetten. Toestemming om over de A58 te rijden met de tractoren was er niet. Het is niet over de snelweg, dat is heel duidelijk. Ja. Dan blijven wij hier ook staan. Ja. De maximale lengte van de file die beide kanten op stond was 6 kilometer. En er moest veel gepraat worden. Tussen de actievoerders onderling en met de politie. Uiteindelijk kozen de boeren eieren voor hun geld. De politie hecht heel veel waarde aan veiligheid. Wij ook. Wij willen niet hebben dat er straks ongelukken gebeuren onderweg. Dus wij hebben dat net kort gesloten naar onze mensen toe. Van wij gaan voor de veiligste route en dat gaan we toch over Noord-Beveland. Na bijna een uur overleg ging iedereen terug de tractoren in en werd er koers gezet richting Middelburg. Dus via Kampeland de Veerse Gatdam over richting Walcheren. De intentie van de boeren was dan ook om zo min mogelijk overlast te veroorzaken. Wij doen het ook publiekvriendelijk. Wij gaan geen wegen blokkeren. Wij gaan zorgen dat we onze punten waar we tegenaan lopen, dat we die op de juiste manier kenbaar maken. Het is ongeveer 11 uur en de groep van 60 tot 70 tractoren arriveert in het centrum van Middelburg. Hier zometeen achter ons in de rechtbank wordt er een petitie aangeboden waarin de boeren hun standpunten duidelijk willen maken waarom ze vandaag demonstreren. En als dat allemaal goed verloopt en de ME die hier paraat staat niet in hoeft te grijpen en er verder geen vervelende dingen gebeuren, wordt de koers gezet richting het Abdijplein waar ze in het provinciehuis proberen hun punten duidelijk te maken richting de provinciale politiek. Nou ja goed, we zijn normale mensen en we maken ons punt en als er rotzooi is, als er ongelukken gebeuren, dat hebben we ook liever niet natuurlijk. En dat enthousiasme was er ook al. Ik bedoel, maar ik slaap zelf ook al weken slecht, weet je al. Ja, dit zit eraan te komen. Dus dat hou je niet meer tegen. De actievoerders kregen toestemming om met de tractoren op het Abdijplein in Middelburg te parkeren. Hoewel niet alle trekkers door de smalle toegangspoortjes konden. Binnen in de abdij mochten de boeren hun standpunten duidelijk maken richting het dagelijks provinciebestuur. Daar waren de actievoerders blij mee, hoewel ze nieuwe acties niet uitsluiten. Ik heb na de tweede actie gezegd, 16 oktober in Den Haag, jongens, tot de volgende keer. En ik hoop dat er geen volgende keer meer moet komen, maar als dat zo zal moeten zijn, dan staan we er weer. Iets na 2 uur vertrokken de laatste tractoren vanuit Middelburg terug naar huis. In Zeeland blijft het aantal woninginbraken afnemen. Van bijna 1500 in 2014 zijn dat er nu nog maar 500. In Zeeland worden relatief veel inbraken opgelost. En dat is volgens de politie vooral te danken aan de Zeeuwen zelf. Het is begin van de avond op 2 februari van dit jaar als aan de Haringvlietstraat in Zierikzee in een woning wordt ingebroken. Vanuit het steegje achter een paar woningen ziet een getuige 2 mannen die in een tuin zijn geklommen. Hij besluit gelijk 112 te bellen. Op zijn aanwijzingen weet de politie al snel 1 van de 2 mannen in te rekenen. De andere dader weet te ontvluchten en is tot op de dag van vandaag niet gevonden. In 2019 werd er in 450 woningen in Zeeland ingebroken. In 15% van de gevallen werd de dader gevonden. Dat is, vergeleken met het landelijke cijfer, relatief hoog. Wil je succesvol zijn in oplossingen, dan heb je ook iedereen nodig. Dat is alle partners in veiligheid en met name ook de burger.
En wat je nu in Zeeland ziet, is dat ook door zeg maar, hoe de provincie georganiseerd en gevormd is dat daar heel veel reacties ook zijn van burgers die iets in hun wijk zien die verdacht zijn. Waar wij op kunnen reageren en wat uiteindelijk, en niet altijd, maar wel vaak tot een succes kan leiden. Is dat zoveel hoger dan in de rest van het land dan? Ja, dat is hoger. Ik krijg ook vaak de vraag, hoe komt dat nou? Nou, ik denk dat er factoren zijn door kleinschaligheid in Zeeland. Dat we ons kent ons. Dat is in die zin dan weer heel erg waardevol. En men heeft een grote betrokkenheid bij de eigen omgeving. Het aantal mensen met een uitkering is in de gemeente Sluis veel sterker gedaald dan in de rest van het land. In Sluis daalde het aantal met 11% tegen 4% landelijk. Het succes van Sluis is volgens de gemeente onder meer te danken aan een samenwerking tussen Emergis, sociale werkplaats Dayton en de gemeente. Kevin Vermeire heeft dankzij dit project sinds oktober weer werk. Het is hartstikke leuk. Het is een bezigheid en weer een beetje zekerheid in het leven, een beter salaris. Ik vind het fantastisch. Als je ziet dat we begonnen met een paar mensen, we hebben er nu al 23, die zijn er niet dagelijks. En we hebben zo de eerste mensen al een stapje verder kunnen zetten. Nou, dat is magnifiek. De provincie heeft geheime stukken over zwembad de Spetter openbaar gemaakt. Het gaat om informatie van de RUT, die onderzoek deed naar het zwembad in Tholen. Nadat het afgelopen zomer 13 keer dicht moest in verband met troebel water. De oorzaak blijkt te liggen bij het filteringssysteem. In plaats van vloeibaar chloor gebruikte de gemeente tabletten, omdat ze geen vloeibaar chloor door de gemeente wilde vervoeren. De stukken zijn openbaar gemaakt mede op aandringen van de PVV in de gemeenteraad. In 8 jaar tijd zijn er in Zeeland 220 winkels uit het straatbeeld verdwenen. In 2019 alleen al zijn het er 35. Voornamelijk kledingzaken en schoenenwinkels sloten de deuren definitief. Het aantal Zeeuwse webwinkels is sinds 2011 daarentegen met 300 gestegen tot ruim 550 nu. Zeeland telt nu nog zo'n 3000 fysieke winkels. En waarnemend burgemeester Huub Hiltjes van de gemeente Capelle blijft langer aan. Want het is de gemeente wederom niet gelukt een geschikte kandidaat te vinden voor de burgemeesterspost. Van de 14 kandidaten in de tweede sollicitatieronde was er niet 1 geschikt genoeg. In de eerste sollicitatieronde werden 25 kandidaten al te licht bevonden. De gemeente is al 3 jaar op zoek naar een opvolger van burgemeester Anton Stapelkamp, die naar de gemeente Aalten in Gelderland vertrok. Volgende maand overlegt de gemeente met commissaris van de Koning Han Polman over hoe het verder moet. In Goes is vanmiddag de landelijke actie van 3FM afgetrapt. 6 DJ's van de zender lopen de komende dagen van Zeeland naar Groningen voor Serious Request, de Lifeline. Met de actie willen ze zoveel mogelijk geld ophalen voor slachtoffers van mensenhandel. 3, 2, 1, De wandeltocht is de opvolger van het Glazen Huis. Nog nooit kwam deze actie van 3FM naar Zeeland. Tot dit jaar. Ik heb net al wat bolus in mijn gezicht geduwd gekregen. Dat was fantastisch. En ik heb geleerd, ik zeg altijd hooitjes, als een soort van groet, dat het in het Zeeuws hey is. Punt. Dus bij deze hey. Voor het vertrek waren er op de markt in Goes optredens van onder andere Raccoon. Vanavond lopen ze nog door Kruiningen, Krabbedijken en Rilland. Rond 2 uur verlaten ze Zeeland en gaan ze verder naar Noord-Brabant. Zeeuwen, verenigt u, loop met ons mee en vraag vooral een plaatje aan via 3fm.nl. Op kerstavond moeten de lopers aankomen in Groningen. De dag begon al goed met deze zonsopkomst en het werd alleen maar beter met volop zon en zo'n 9 graden. Vanavond is het uitstekend wandelweer, want het blijft droog en helder. Morgen gaat het wel harder waaien, maar blijft het overdag droog met zon en is er 's avonds kans op een buitje. En straks na het nieuws zien we in Nieuwe Zeeuwen hoe je de Nederlandse taal leert. Ik sprak geen Nederlands. Sorry. Rechts. Links. Ja. Dat is straks met uiteraard nog het uitgebreidere weerbericht erachteraan en de tweede aflevering van de serie Onderweg. Fijne avond voor nu.